moment is het ongelukkig mee aan te kondigen als ex-voorzitter van OIM. Dus hoor ik de problemen meer. Fijn om te vernemen dat in de afgelopen 2 jaar het bijzonder slecht gaat bij de organisatie. Ik zal erover eerlijk zijn kort houden, maar dat is een ongelukkige omstandigheid. Gericht op onze gemeenschap. Ik wil aan ieder vragen aan te doen aan een stukje zelfreflectie. De ideeën die we hebben, de visies hebben ons zoveel voorgehouden hoe we van de kwaliteit van ons leven, hoe van de kinderen kunnen verbeteren, hoe ons bestaan op een goed grondslag kunnen vestigen, opdat we onbevreesd leven kunnen gaan, opdat we ongehechtheid dingen kunnen doen. En wat we constateren is dat het handelen waarin wij herkend moeten worden als Archimagi veraf staat van de gedachten die een deel van onszelf moeten zijn. Ik wil geen vingerwijzing geven. Ik denk het is van belang dat ieder voor ons bij zelf te raden gaat. Hoe kan ik mijn leven verbeteren? Hoe kan ik de ideeën beter in mijn leven implementeren? Opdat mijn leven goed gaat en als ik beter zit in mezelf, zit het ook beter in de relatie tot anderen. En het kenmerk van de Vedische filosofie is de dienstbaarheid. En dienstbaarheid kun je alleen maar vergroten door je eigen ego te verkleinen. En die verklein je door de weg naar binnen. Dat is de uitdaging. Leer jezelf kennen, stuur jezelf. Maar de problemen in de maatschappij beginnen op microniveau. Alle frustraties worden geuit op een ander niveau. Je trekt groepen met zich mee, je krijgt groepsvorming. Algemene doelen worden uit het oog verloren. Privébelangen beginnen boventoon te voeren. En dan gaat de gemeenschap te gronden. Dus laten wij die hermische beginselen, ieder voor zich moet de uitdaging zien om die hermische beginselen in zich te implementeren. Het moet niet buiten ons zijn, we moeten het benoemen, we moeten het zijn. Als we zeggen waarheid spreken, waarheid liefde, dan moeten we proberen zoveel mogelijk waarheid te spreken. En niet proberen anderen af te kraken als je dingen doet. Analyseer wat voor informatie er is. Beschuldig mensen niet van diefstal of wat dan ook, of kraak anderen niet af. Probeer eerst te zoeken naar feitelijkheden. En probeer op de eerste plaats jezelf te corrigeren. En jezelf verbeteren. Beter de wereld, je omgeving. Dat is de boodschap van Archimagi. Dat is mijn wens aan ieder toe. Veel liefde, veel oprechtheid en veel geluk. Een persoon die wij moeten koesteren in onze samenleving, waar hij allerlei turbulente momenten in zijn leven als leider heeft mee moeten maken. Maar toch, de zorg die Arya Samaj की विशेषता क्या है कि हम लोग वेद की शिक्षा दुनिया को दें और इस शिक्षा में वो इस एक बात तो दुनिया के सुधार तो पहले अपन सुधार थे dankjewel en Keesel, u bent pas aangekomen, u bent nog moeilijk weten, maar toch wil ik u vragen om onze leden te vertellen. U bent daar voor andere doelen gegaan, maar toch op verzoek van ons hebt u dan ook iets daar verspreid. Ik hoop dat daar enigszins een reactie komt, kunt u uw impressie daarover vertellen. alleen जो आई समाज की तरफ से आप कह रहे हैं वहाँ पर जो pamphletjes en flyers जो delen ook in waar ik थोड़ा सा बोले en natuurlijk u hebt die Pravasi Bharatiya Divas ook meegemaakt. Kort even een impressie aan het woord geven. Ik vind dat de mensen een beetje hier lang zitten. Ja, kort.